Kom Senna. Kom Senna. Kom. Kom Senna. Ja, en hier. Ja. Barney. Dat is het doel, hè. Ik zal de boel opruimen. Maar ik vind het wel gezellig. Ja, kom we met opruimen heen. Dat is nu wel een verhaal. Deze boutje, dankjewel. Goed zo, Uniek. Braaf. Ik ken het echt net lopen dit, hè. Het is toch ongelooflijk dat zoveel mensen een donatie doen hè, om Uniek hier te houden. Of eigenlijk bij mij te houden. Ja, je kunt je net vaststellen. Nee. Oh, wat was? Het gaat echt veranderen. Oh, oké. Karen let er nog in. Het was net die nagels in Uniek. Dat is zielig. Nou, volgens mij valt het maar. Nee, dat is nog een leven hierheen. Nou, ik zit er al. Ik ben niet aan het doen. Dat zit in. Braaf en Uniek. Goed zo. Ik heb beter op de video van. Even trekken. Goed zo. Braaf. Goed zo. Senna. Doe het poezen nou net met de oude. Nou, Maar zit hij wel lekker. ik denk dat Poes het wel lekker warm en lekker zacht vindt. Barney. Oh, ik zal eerst maar wat dicht pakken. Ja, het heeft ze wel verzinnen. Goed gedaan, hè? Ja. Goed zo. Dus blij, Poes. Ja, het mooiste plekje van stal. Zo zeker onder de klok. Senna. Zal ik wat net? Ik ben er zo vol, hè? Roland. Dank u. Rick. Ja, dit is nog een stukje dit. Van de inkt. Thank you.
Nee, meer heb ik net. En ik wil die helpen. Ja. Helpen? Wat wil helpen? Met Karen op je hals. Even deze kant. Oh. Ja. Maar als die onder u niet gaat, hoeven ik net vergeten. Oh, dat is even wel slim. Ja. Wie is dat zo? Nog één bij die peel, ja. Karen. Anoniem. Last best. Yes. Oh. Hey, dat is heel goed gedaan. Ja. Goed gedaan. Ik denk dat Poes wel vaker helpen wil. Ja, wel leuk. Hey, dus dat is wel leuk. Lekker warm, hè? Was ik een stukje rieden? Zetten we niet in de box. Ik denk dat jij daar steeds. Met voeltjes. Oh. Nou, Michelle, hoe zit het nu? Oh. Barney vertrouwt het net helemaal. Uniek, wat best wel lief. Uniek is dat ik wel wens van die vorige poes, hè? Ja, de wie zijn vriendjes. Maar Met ik niet de oude Harry Barney. Evie vindt het wat raar.
Gek, hè? Of was het aandacht? Barney. Barney shirt voel als ik. Ja? Zal ik hier maar houden, hè? Of was het nog een stukje rieden? Wat was het? Nou, Wat was het? dat Wat je hem is je het? gewoon zo steen blijft de hele dag. Ja, dat is lekker warm, hè? Hoppa. Oh, poes. Barney. Oh. Nou, doe maar. Ah, doe maar. 16e knoop, maar touw. Oh, dat is ook weer veel. Dag Sjerik. Siertje. Nou, kom, neem je de boot. Poes. Barney. Hey. Daar ben je nog een beetje. Hey, Nou, dan niet hier. James. Kersey en Janike. Janiki. Janaki. Nee, ik zal die box nog eens een keer maken. Maar sorry. Hang dat nooit meer. Kom! Het is wel bigs. Oké, dan krijg je bigs. Stil, hoor. Zit helemaal net weer in Zuidse. Dat ik biks krijg. Op.